In de auto van laten we jullie kennis maken met een van onze collega's. We gaan kijken waarom hij zo goed is in zijn werk en waar zijn autohart sneller van gaat kloppen. Ik had mezelf ten doel gesteld om die roest aan te pakken. Dat is een beetje uit de hand gelopen. En dit is misschien wel de belangrijkste auto van, want dit is de auto van Joep. Ik denk dat iedereen hem inmiddels wel kent, bekend van de klokjes rond van Autoweek. En ik ken hem natuurlijk ook. En toch ga ik hem even de oren van zijn kop vragen. Hey Joep, jij staat hier al jouw auto helemaal te poetsen en hij staat onwijs te shinen. Wel hè? Maar goed, voordat we het even over jouw auto gaan hebben, was ik nog even benieuwd. Want hoe heeft jouw carrière er zo voor gezorgd dat jij nu eigenaar bent van Carrec Technocenter? Nou, ik ben op mijn 16e of mijn 17e gaan werken. Ik wilde het huis uit, dus ik had geld nodig. En had een stage gelopen bij Carrec, snuffelstage op het VMBO. Daar hadden ze gezegd, joh, als je ooit een baantje zoekt, dan kom maar langs. Ik mocht daar aan de slag. Ja, dat is nu meer dan 20 jaar geleden. In de tussentijd heb ik heel veel gesleuteld, bij een aantal merkdealers gewerkt, bij een autoleasemaatschappij en ben weer teruggekomen bij Carrec. Met het hele bedrijf verhuisd van Amersfoort naar Soesterberg. En sinds 1 januari 2022 ja, eigenaar van het bedrijf. Dat is het in een notendop eigenlijk. Ja. En dus ook geen monteur meer. Ja, want je bent eigenlijk automonteur, expert. Je hebt nooit een opleiding gedaan om zo'n enorm bedrijf te runnen. Wat zorgt ervoor dat je dat toch in de vingers hebt? Ik denk dat ik een beetje een klassiek voorbeeld ben van werken, leren, goede mentoren om me heen gehad. En langzaam maar zeker gewoon de ladder omhoog geklommen. Totdat het eigenlijk niet meer dan logisch was dat ik het bedrijf zou overnemen. Ja. Ik moet wel zeggen dat sinds ik dat gedaan heb, ik heel veel heb moeten leren in heel weinig tijd. Ja. Maar goed, nou even jouw auto, want dit kan natuurlijk niet missen. Waar kijken we naar? Dit is een Ford Focus RS. 5 cilinders, 2,5 liter, grote turbo. Een auto waarvan ik nooit gedacht had dat ik hem zou hebben. En ook een auto die nooit meer gemaakt gaat worden. Dit is toch een auto uit de tijd dat er een echt absurd grote motor in de neus van een relatief kleine hatchback gebouwd werd. Die veel te veel vermogen heeft eigenlijk. Veel te veel brandstof gebruikt. Het is echt een, het is een belachelijk ding voor de openbare weg eigenlijk. Ja, nou ja, het is een raket als ik het zo hoor. Ik wil eigenlijk wel graag een rondje rijden. Nou, dat kan. Ja. Nou, we moeten de auto toch nog even warm rijden, dus ondertussen kan ik je dan nog wel even wat vragen stellen. Ja, zeker. Ik kan me voorstellen dat je ook wel een heel aantal verschillende auto's hebt gehad. Oh. Het is misschien te veel om op te noemen, misschien ook niet, maar ik ben in ieder geval benieuwd van wat was je favoriete? Waar heb je het meest spijt van dat je hem niet meer hebt? Oh, wat een moeilijke vraag. Ik denk dat dit een van mijn favorieten is. Dat doe je dan goed. Ja, een van de gaafste die ik ooit heb gehad. Waar ik heel veel plezier mee heb gehad en ook wel heel veel van heb geleerd. Dat was mijn eerste Clio. Dat was een Clio 16S. Dat is een oud ding, 1.8, 16 klepper. Je had de Williams versie van die auto en je had de 16S. En die verschilden helemaal niet zoveel van elkaar. Het toffe van degene die ik had was dat die iets hoogtoeriger was dan die Williams. Dus die maakte dik 7000 toeren. Een groot openluchtfilter erop, dus die blaerde het uit. Had een goede, gezonde 140 pk.
Dat was een fantastische gooi- en smijtauto. Mijn eerste auto was een Golf 1 van 1977. 1,1 liter carburateurmotor en een handgeschakelde vierbak. Een paar Golfjes GTI versleten, kortstondig een BMW E30 gehad. Een tijdje met een Peugeot 205 gereden. Ja, en het zijn er tientallen in ieder geval. Ja, oké. En bij elk exemplaar zit wel een verhaal. Oké. Ik zie trouwens net dat er redelijk wat temperatuur in zit inmiddels. Ja. We hebben alleen... let's go. Ja, we zijn een beetje beperkt in de mogelijkheden. Want voor me rijdt iemand langzaam. Het is licht vochtig. En dan spint hij tot ver boven de 100, ook in z'n 3. Dus je moet een beetje doseren. Dus dan, eerste versnelling hoef je gewoon niks te proberen. Je kan op zich niet te veel vermogen hebben. Het is een kwestie van doseren, op tijd schakelen en je auto een beetje kennen. Maar het volledige zitten, hoor. Ja, het volledige potentieel is op de openbare weg sowieso moeilijk te benutten. En daar heb je gewoon echt een beetje ruimte voor nodig. Want je rijdt zo snel, zo verschrikkelijk hard. Ja. Hij probeert, ik zeg wel eens dat Denk probeert elke keer dat je op het gas gaat, probeert hij je hoofd eraf te hakken. Ja. Het is geen katje om zonder, het is geen katje om zonder handschoenen aan te pakken. Nou ja, je weet aardig die auto te besturen. En eerlijk gezegd voel ik me zelfs nog best veilig hiernaast zitten. Dat voelt allemaal wel vertrouwd. Waar heb je dat allemaal geleerd? Oei. Ik heb een hoop geleerd door het eerst fout te doen. Met alle gevolgen van dien. Dus er zijn een aantal auto's gewoon geprakt, zeg maar. In sommige gevallen kon ik daar niks aan doen. Verrast door gladheid. Of door andere weggebruikers. Maar ook gewoon wel eens te hard gereden en de situatie verkeerd ingeschat. En dan de bocht uit gevlogen. Uiteindelijk ben ik een aantal cursussen of trainingen gaan doen. Dus slip of anti-slip training, driftcursussen, maar ook circuittraining. En dan, het is gewoon een kwestie van meters maken. En je leert pas waar de grens is als je er overheen gaat. En op zich is dat een van de weinige voordelen van goedkope banden. Dan ligt de grens heel dichtbij. En dan leer je dus ook enigszins voelen van wat gebeurt er eigenlijk? En hoe voelt het als een auto tractie verliest? Wat hoor je dan? Wat gebeurt er in je stoel? Wat voel je onder je voeten? En met een goede auto, met goede banden voelt dat wel weer anders. Dan is het juist allemaal heel zeker en en je verliest de tractie niet zomaar. Ja. Oh, je rijdt toch vrij snel, net iets te hard. Maar het is trial and error geweest, een deel van mijn leven. En ook gewoon wat gedegen opleiding. Wat wel heel belangrijk is, en dat voel jij in deze auto als je ernaast zit. Als je de juiste onderdelen op de juiste auto schroeft en die op de juiste manier afstelt, dan voelt het ook gewoon zeker. Dan geeft zo'n ding gewoon vertrouwen. Hij zwabbert niet in de bocht. Je hoort geen rare geluiden. Die auto die geeft mij vertrouwen en daardoor ik hem ook, zeg maar. Nog even één tunneltje. Heerlijk. En
jij bent wel een echte petrolhead. Deze is ook getuned en nou, hij klinkt lekker en hij ploft lekker. Yep. Wat is jouw mening over elektrische auto's? Elektrische auto's zijn een logisch gevolg van technologische ontwikkeling. Een elektromotor is veel efficiënter dan een benzinemotor. Dus dat is de toekomst. En die omarm ik. En eerlijk gezegd stond ik zelfs op het punt om vlak voordat ik deze auto kocht ook een elektrische auto aan ons wagenpark toe te voegen. Gewoon omdat het een logische keus was. Maar ja, je bent een petrolhead of je bent het niet. De keuze was letterlijk een Tesla of een Focus RS. Nou ja, we weten allemaal wat dat is geworden. Maar je staat er dus niet negatief tegenover dat je in een voertuig rijdt wat niet meer die beleving heeft qua geluid, qua schakelen, ja, het gevoel daarbij. Ja, dat ligt. Nee, het zeker niet. Maar het is ook net wat je ervan verwacht. Hè. Een auto is in eerste instantie een vervoersmiddel. En dat zijn leuke auto's en er zijn saaie auto's. Er zijn ook auto's met een benzinemotor die saai zijn. Want je kan het wel over beleving en zo hebben. Maar een handgeschakelde 3-cilinder turbo koffiemolen pruttel ding. Waar een hoop auto's mee uitgerust zijn. Ja, welke beleving, weet je? Een beetje geratel voor onder de motorkap. En geen vermogen als je gas geeft. Of 400 pk uit een paar batterijen die altijd thuis zijn, zeg maar. Ongeacht waar je rijdt, wanneer. Ja, zo'n ding gaat gewoon altijd af. Nou, dan kies ik de hele dag lang gewoon een elektrische auto. Tegenover zo'n opgevoerde koffiemolen, zeg maar. Ja. Dus, maar als je gewoon een vervoermiddel nodig hebt om veilig van A naar B te komen, dan zie ik niet zoveel verschil tussen een elektrische auto en een moderne benzineauto met zo'n bruttelmotortje. Dan heb ik denk ik liever de elektrische. Ja, oké. En je absolute droomauto op dit moment? Als je even geen gezin meerekent? Ja, ik heb altijd gezegd dat ik wel een Porsche 911 zou willen. Ik heb recent een rondje gereden met een Cayman GT4 RS. Dat was ook een fantastische ervaring. Ja, dat geloof ik wel, ja. Maar ik hou ook wel van wat ruimte, comfort. Hij moet genoeg vermogen hebben. Hij mag een automaat hebben van mij. Een moderne PDK van Porsche of allerlei automatische transmissies schakelen dusdanig goed. Daar kan je eigenlijk niet meer over zaniken. Ik vind het heel tof dat BMW de huidige M3 als touring gaat maken. Daar zou ik, je zegt gezin niet meegerekend, maar ik heb een gezin en daar moet ik ook mee op pad. Nou, hoe gaaf is het als je dat met een leuke auto kan doen? Ja. Wat ik ook een hele toffe auto vind, dat is een Mercedes C63 AMG. Je hebt de wat oudere, zeg maar tot 2014. Dan heb je nog een atmosferische 6,2 liter V8. En de iets nieuwere, dan heb je de 63S. Dat is uit mijn hoofd een 5,5 liter V8 met 2 turbo's. Daar zou ik ook daar zou ik me ook niet voor schamen, zeg maar. Ja. Okay. Overigens dus wel benzineauto's allebei. Ja. Nou, zoals jullie horen heeft Joep zoveel te vertellen en dat past niet allemaal in één video. Dus er komt nog een deel 2 volgende week en dan komt het meest interessante, namelijk de onderkant van zijn auto.